Ik tracht op poëtische wijze, dat wil zeggen, eenvoud verlichte waters, de ruimte van het volledig leven tot uitdrukking te brengen. Ware ik geen mens geweest, gelijk aan menigte mensen, maar ware ik die ik was, de stenen of vloeibare engel, geboorte en ontbinding hadden mij niet aangeraakt. De weg van verlatenheid naar gemeenschap, de stenen stenen, dieren dieren, vogels vogels weg, zou niet zo bevuild zijn als dat nu te zien is aan mijn gedichten, die momentopnamen zijn van die weg. In deze tijd heeft wat men altijd noemde schoonheid, schoonheid haar gezicht verbrand. Zij troost niet meer de mensen, zij troost de larven, de reptielen, de ratten. Maar de mens verschrikt zij en treft hem met het besef een broodkruimel te zijn op de rok van het universum. Niet meer alleen het kwade, de doodsteek maakt ons opstandig of deemoedig, maar ook het goede, de omarming, laat ons wanhopig aan de ruimte morrelen. Ik heb daarom de taal in haar schoonheid opgezocht, hoorde daar dat zij niet meer menselijks had dan de spraakgebreken van de schaduw, dan die van het oorverdoven zonlicht. Thank you.
Is een mooie rode draad gebroken in de ochtend. Er is in de grond vochtig een kind slapend tussen woedbijt. Er is een vrouw bij vrienden blijven slapen. Er is een scheerstoel in de hemel opgenomen. Er is een kamer ademloos gaan lopen. Er is een kamer radeloos en leeggelopen. Er is een koker opgestaan met ledematen. Er is een open oven hevig gaan bloeden. Ik ben niet verzekerd, alleen bijgebleven. Ik ben op de doffe lucht van achtervolgers langzaam uitgegleden uit mijn eigen adem. Hijgt zijn zeilen, zijn zeezeilen zagen de wind valt om, om en om. Er is een mooie rode draad gebroken in de ochtend. Poëzie, de poep aan de stad door. Slaan, siderische zoen aan de hekken der aanbakkeraars. Der, van toen ik het tel, toen tel, toen tel, toen tel. De schwingel, de zwarte schwaas, panaan, panaan, teer. Toen naam, toen maar. Noden waar de woord wiert, waar de nade de waard werd. In de hago, in de huisha, nabij Euvelaap, straatstroop. Aan de ulevellen, stroep, stroom, uwe, bruisdroom, uwe. Loon, grijns, primeur, priks, of metende maan, de maten met de maker. Haag, naam bijvoorbeeld bij velen. Of noom, open, de papa, emer. 1, 10, i, t, de trap. Wie zo lis, wie zo is, asses, klikken maat, maases, zizi. Er is alles in de wereld, het is alles. De dolle hondenglimlach van de honger, de heksenangsten van de pijn en de grote gier en zucht, de grote oude zware nachtegalen. Het is alles in de wereld, er is alles. Allen die zonder licht leven, de in ijzeren longen gevangen libellen, hebben van hardstenen horloges de kracht en de snelheid. Binnen het gebroken papier van de macht gaapt onder de verdwaalde kogel van de vrede, gaapt voor de kortzichtige kogel van de oorlog, de leeggestolen schedel, de erosie.
Er is alles in de wereld. Het is alles arm en smal en langzaam geboren. Slaapwandelaars in een koud circus. Alles is in de wereld. Het is alles slaap. Voor jou, Loetje Bert, die de hand hebt in honderden schilderijen, gedichten, in duizenden tekeningen. Voor jou, oog en stem, heb ik deze beelden gezien. We veronderstellen dat dit het begin is van onze film. Juni 1934, het oproer in de Amsterdamse Jordaan, toen de regering de steun aan de werkloze arbeiders verlaagde. Er werden barricaden opgericht van huisraad. Jij was bijna 10 jaar en soldaten trokken je straat binnen. Elk oog is een wandluis in het enorme Alhambra van de droom. En naarmate het meer en beter ziet, wordt het een steeds bontere,
vleesetende kaleidoscoop. Licht wordt meer en meer levenssap. De kus van de zon. Een lasapparaat in de handen van een diepzeeduiker. Het oog van een minnaar is een mijter op het hoofd van een vuilbek. Zo'n oog spuit zachte rotsen uit over het moeras dat een stad vol blinden volkomen insluit. Het oog van de minnaar bestaat om de blinden te redden. Als de werkelijkheid losbreekt in een oog vol collages en surrogaten, worden er met één enkel schildersmedium hele beeldengroepen, vele bouwmeesters met de vijfsnarige Archimedes in de goocheltas, een leger van gemene gidsen, dwarskijkers en al de grote zachtverstandigen met hun slakachtige neuzen weggewist. Come on, family. Should have been best, Dina.
Er is een grote Norse neger in mij neergedaald. Die van binnen dingen doet die niemand ziet. Ook ik niet, want donker is ze daar en zwart. Maar ik weet zeker, hij bestudeert er aard en structuur van heel mijn blanke almacht. Hij morrelt eerst aan half vermolmde kasten. Dan voel ik splinters schieten door mijn schouder. Nu leest hij oude formulieren. Dit is het lastigst. Te veel slaven trok ik af van de belasting.
In april van dit jaar spraken we met Lutjebert af een nieuwe film te gaan maken. Maar in mei stierf hij. We moeten het zonder hem stellen. Thank you.
Deze boekjes waar ik heel blij mee ben en waar ik er heel veel van heb, die zijn eigenlijk altijd begonnen op reis. Als we samen op reis waren en dan gingen we gauw even voor het hotel in nog een winkeltje in waar een pennetje gekocht kon worden. En dan gingen we lekker daar met z'n tweeën zitten en hij tekende onderwijl. En dat waren dan altijd, ja, een soort vakantietjes voor ons tweeën. Dat zo heerlijk met z'n tweeën zijn. En het grappige vind ik altijd dat je de volgende dag in een hotel weer een totaal ander beeld, een totaal andere omgeving, dat altijd de start weer even anders was van de tekeningen. En dan, ja, wel 10, 20 soms op een avond of op een middag. En er staat ook een opdracht in, hè? Er staat natuurlijk meestal een opdracht in. En op een paar boekjes niet, maar dan staat er op voor mij of... Dus daar staat een op voor mijn lieve snoep. Maar dat is natuurlijk iets... De Loets werd de laatste woorden waren ook... Dagboekie. Ik bedoel, dat was een soort... ja, een soort koosnaamtjes. Ja. Lief man was het. Een schat. Even een proefje, hè? Ja. Dit is mogelijk. Ja, kan het? Dit is mogelijk. Uit getraliede ogen waaien fonteinen. Op het drilgat van het graf af. Mooi is het oog dat nog omziet. Naar de naakte wind tussen naalden en arken. Schoon is de hand die kan wuiven, zonder te ruiken naar afval. En krachtig de hand die het hart houdt en niet hard wordt. Verwarring danst voor de ramen, verwarring roept in de straat. Hij die de weg van het woord weet, gaat de weg van het wordende zaad en ziet groeiende maan in zijn slaap. Tot een zon van vertedering, licht strelend de wind. Hij speelt met de elementen en de elementen spelen met hem. Zijn ogen gestolten tot stem gaan in vruchten ontgrenzende rond. Hij danst en verdwijnt en zingt totdat wij doorschijnend zijn.